Waarom Dokkum Beach? Dokkum Beach. Het is eigenlijk een idee vanuit de ondernemersvereniging Dokkum. Door het jaar heen willen we een aantal grotere evenementen organiseren. Admiraliteitsdagen is natuurlijk er een van, de Kerstfair is er een van. Maar eigenlijk miste er nog iets in dit gedeelte van het jaar. En ja, zodoende is Dokkum Beach eigenlijk ontstaan. Vrijdagochtend dan mag je hier niet meer komen met de auto. Dan is de markt het terrein van de bulldozers en de vrachtauto's. Achter mij zijn de eerste ladingen zand al neergekiept. Als dat in één dag zou moeten gebeuren, dan zou het gewoon te veel zijn. Dan is het niet te behapstukken voor de grondleverancier. En heb je ook enig idee hoeveel zand hier straks ligt? Om en nabij de 400 kub. 400, 450, dat zullen er 40, 45 vrachtauto's zijn, heb ik mij laten vertellen. Je praat ook over een 1600 vierkante meter. En je moet natuurlijk op de gedeeltes waar de wedstrijden gespeeld worden, moet je ook voldoende zand hebben liggen. Daar moet in ieder geval een 35 centimeter liggen. Om de blessures te voorkomen. Vrijdagavond om 7 uur hebben we een aantal topvolleyballers hier. Die onderweg zijn naar een groot toernooi op Ameland. We hebben hun bereid gevonden om hier een aantal demonstratiewedstrijden te geven. Dat zal zijn tussen 7 uur en 9 uur 's avonds. We hebben absoluut niet voor ogen om alleen maar een beachvolleybaltoernooi te organiseren. We noemen het ook een beach event. Overdag hebben we de wedstrijden. Steeds begeleid met muziek in de vorm van een DJ of een liveband. En s'avonds hebben we een paar leuke feesten voor ogen. De Caribbean Night voor de vrijdagavond met een Caribbean band. En voor de zaterdag hebben we de Candy Beach Club met danseressen, vuurspuwer en Stef da Campo als regionale top DJ. Geen beach toernooi, geen beach evenement, zonder natuurlijk een hapje en een drankje. Horecaondernemers hebben hier een paar tenten neergezet, ook weer in de sfeer van het volleybaltoernooi. En die zullen daar iedereen voorzien van een hapje en een drankje. De prijs voor dit alles is helemaal niks. Dankzij de ondernemers kunnen de bezoekers van dit evenement hebben gewoon een gratis feestje.